In deze les leer je hoe je deze foto om kunt zetten naar deze pop-artfoto. Om te beginnen fotografeer je een persoon tegen een witte achtergrond. Zet de persoon niet te dicht tegen de achtergrond en flits niet te hard, anders krijg je een grote schaduw op de achtergrond. Voor deze foto van mijn zoon heb ik één flitser gebruikt. Dat kun je zien aan het lichtje in zijn ogen. De lamp stond een beetje rechts van hem. Je kunt natuurlijk ook een foto gebruiken met een andere achtergrond. De persoon selecteren en vervolgens op een witte achtergrond plakken. Om te beginnen ga je een aanpassingslaag maken. Dat doe je via dit icoon in het deelvenster Lagen. En je kiest voor de aanpassingslaag Drempel. In dit scherm kun je een drempel aangeven met behulp van dit schuifje. Voor de rechterkant van de foto zou ik willen kiezen voor een waarde van ongeveer 128. Maar links vind ik dan te weinig zwart hebben. Daar kies ik liever voor ongeveer 152. Daarom ga ik deze handeling twee keer doen en de resultaten combineren. Misschien is het resultaat bij jou in één keer goed, dan kun je op dit kruisje klikken om de drempel te sluiten en sla je een stukje van deze videoles over. Ik klik ook op het kruisje. En ik sleep de laag naar de prullenbak om deze te verwijderen. Als je ook twee keer de drempel wilt combineren, dan maak je nu eerst een kopie van de achtergrond met de toetscombinatie Ctrl-J. De zichtbaarheid van de bovenste laag zet je uit door op dit oogje te klikken. En de onderste laag maak je actief door erop te klikken. Nu klik je weer op het blauw-witte rondje om een aanpassingslaag drempel te maken. En je concentreert je nu op één helft van het gezicht. Ik schuif tot ongeveer de waarde 152. Maar dat zal bij jouw foto natuurlijk anders zijn. Maak de bovenste laag weer zichtbaar en maak deze actief. En je herhaalt de procedure nu voor de andere helft van het gezicht. Aanpassingslaag, drempel. En 128 vind ik goed. Je sluit het venster van de drempel door op het kruisje te klikken. Nu zie je alleen de bovenste laag met deze laatste bewerking. Maar je wilt eigenlijk de twee bewerkingen combineren. Daarom ga je eerst de bovenste foto samenvoegen met de aanpassingslaag en daarna de onderste foto. Dat doe je als volgt. Je maakt de aanpassingslaag actief. Je klikt met rechts op de aanpassingslaag. Klik niet in het miniatuur of in het masker, maar echt op een stukje blauw. En kies in het menu voor verenigen met lager gelegen. De twee lagen zijn nu samengevoegd tot één laag. Dat doe je ook voor de onderste twee lagen. Je maakt eerst de aanpassingslaag actief. En je klikt met rechts in een stukje blauw. En je kiest voor verenigen met lager gelegen. Je ziet nog steeds alleen de bovenste laag. Om nu gedeeltelijk de onderste laag te zien, ga je een masker maken voor de bovenste laag. En in dat masker geef je aan in welke gedeeltes je de onderste laag wil zien. Maak dus eerst de bovenste laag actief door erop te klikken. Je maakt een masker door op dit icoon te klikken. Naast de foto verschijnt nu een masker. Zolang het masker wit is, gebeurt er niets. Met zwart ga je in het masker aangeven welke delen van deze bovenste foto je niet wilt gebruiken. En op die delen zie je dan de foto eronder. Als het goed is, is je masker actief. Dat zie je aan het blauwe randje eromheen. Zorg ervoor dat de voorgrondkleur zwart is en selecteer het penseel. Kies een hard penseel, want zachte randjes geven nu geen mooi resultaat. En maak het penseel zo nodig groter of kleiner. En nu ga je in de foto aangeven waar je de foto eronder wilt gebruiken
door er overheen te schilderen. In mijn geval is dat aan de linkerkant van het gezicht. En de blouse hier wil ik ook graag wat beter zien. Ik ben tevreden over het resultaat. Als bij jou de achtergrond nog wat vlekken of iets dergelijks heeft, doordat de achtergrond bijvoorbeeld niet mooi wit was, dan kun je die nog wegwerken. Voeg eerst de lagen samen tot één laag. Klik daarvoor met rechts op de bovenste laag en kies in het menu voor één laag maken. Zit er bij jou bijvoorbeeld hier een vlek? Dan kun je deze nu weghalen met een wit penseel. En eventueel corrigeer je ook andere delen van het portret met een wit of een zwart penseel. Nu ga je een verloop aan je foto toewijzen met een aanpassingslaag. Je klikt ervoor op dit symbool in het deelvenster Lagen. En ongeveer in het midden van het menu kies je voor Verloop toewijzen. En je klikt op deze balk, zodat je het scherm Verloop bewerken ziet verschijnen. Kies voor het derde verloop, van zwart-wit. Als jij heel andere verlopen ziet, klik dan eerst op dit icoon en kies in dit menu voor Verlopen herstellen. Ik doe dat nu niet en ik kies voor het derde verloop. Je kunt nu de kleuren van zwart en wit wijzigen. Wil je bijvoorbeeld geen wit, maar een andere kleur? Klik dan eerst in dit witte pijltje. En vervolgens in het vakje kleur. Voor de kleurkiezer. En kies een kleur die je mooi vindt. En klik op oké. Klik ook in dit scherm op oké. En sluit het deelvenster verloop toewijzen door op dit kruisje te klikken. Nu kun je ook een structuur toevoegen aan de foto. Dit kun je ook doen via een aanpassingslaag. Je klikt dus weer op dit icoon. En je kiest nu bijna bovenin voor patroon. Klik op dit pijltje om een patroon te kiezen. En selecteer de groep artistieke oppervlakte. Er zijn heel veel patronen waar je uit kunt kiezen. Ik kies bijvoorbeeld voor dit patroon. Donker grof weefsel. Het effect op de foto is nu nog niet te zien. Daarom klik je eerst op oké. En vervolgens zet je de overvloeimodus op bedekken. Dubbelklik op het miniatuur van de aanpassingslaag patroon. En kies nu bijvoorbeeld een ander patroon of verander de schaal. Als je het effect te heftig vindt, dan kun je ook de dekking nog wat verlagen. Je kunt natuurlijk ook je eigen structuur maken en aan je foto toevoegen. Hier heb ik een foto van een boomstam. Deze wil ik graag gebruiken als structuur voor de foto. Dat doe je als volgt. Je selecteert eerst de foto met Ctrl-A. En met Ctrl-C kopieer je de foto. Je klikt weer op het tabblad van het portret. En met Ctrl-V plak je de structuur in deze foto. Voor het gemak heb ik van tevoren de hoogte van de foto al verkleind naar ongeveer hetzelfde formaat als de portretfoto. Maar anders kun je de structuurfoto eventueel verkleinen. Zet de zichtbaarheid uit van de aanpassingslaag patroon door op het oogje te klikken. Zet nu de overvloeimodus van de eigen structuurlaag op bedekken. En verlaag eventueel de dekking een beetje. Als je nu geen structuur in het gezicht zou willen hebben, dan maak je voor de structuurlaag een masker aan door op dit icoon te klikken.
en met een zwart penseel verwijder je de structuur uit het gezicht. De voorgrondkleur is zwart en het penseel is actief. Omdat je met een aanpassingslaag een verloop hebt toegewezen, kun je altijd nog het geel en het zwart wijzigen door te dubbelklikken op het icoon van het verloop. Klik weer in deze balk. En hier kun je het geel of het zwart veranderen. De structuur zal wel een ander effect hebben op andere kleuren, dus het kan zijn dat je dan ook de overvloeimodus of de dekking van de structuurlaag weer aan wilt passen. Veel Photoshop plezier weer!